kleine video van de moestuin. Hier zie je de witte ajuinen en de worteltjes met daarnaast de zelder, de groene zelder. Vervolgens weer de worteltjes en de ajuintjes. En we hebben flink gemulgd met stro, zodat de grond goed bedekt blijft en vochtig genoeg, de aarde niet te erg uitdroogt. Even kijken, hier hebben we de bieten gezaaid. Tussen de bieten groeit allemaal dillen. En dat is dillen die eigenlijk zichzelf heeft uitgezaaid vorig jaar. En dat laat het maar staan. Ik vind het eigenlijk wel een mooi gezicht. Vervolgens weer ajuinen. Mijn worteltjes. Zoals je ziet plant ik vrij dicht op elkaar. Zodat de planten mooi in elkaar overgroeien. En dus eigenlijk nog meer voor schaduw zorgt op de bodem. Waardoor het eigenlijk nog minder uitdroogt. Hier ook de worteltjes. En daar groeien ook nog de dillen weer doorheen die zich uitgezaaid heeft. Tussen de dillen hierdoor staat ook de look. En eigenlijk is dat wel schoon. Hier is een stukje dat nog niet gemulgd is. Omdat daar een beetje een wildgroei is nog van bieten. En daar moet nog wat onkruid uitgehaald worden. En vervolgens weer alle look. En dan staat daar nog een palmkool van vorig jaar. Die we eigenlijk in bloei hebben laten gaan. En zoals je ziet, alle zaaddozen hangen eraan. Voor nieuw zaad voor volgend jaar eigenlijk. Pompoenenveldje met her en der nog wat leuke slaapmutsjes die erbij staan. Die komen overal eigenlijk op. En ik zie vrij graag bloemetjes, dus ik laat dat altijd wel staan. Van die kleine oranje pompoenen en butternut. Maar die zijn pas sinds gisteren uitgeplant, dus die zijn allemaal vrij klein. Een bed met bloemkool, broccoli, ajuinen, knolselder, nog jonge planten, je ziet met de ajuinen ertussen. En hier staan de knolzeldertjes, nog klein, met daarnaast alweer de ajuinen. En dan weer over op de kolen met ook weer ajuinen ertussen. Broccoli, bloemkool, eigenlijk staat een beetje door elkaar omdat de zaailingen in de bakjes, de briefjes zijn een beetje door het water aangetast. Dus ik heb dat niet meer zo goed kunnen zien. Dus wat is weet ik niet meer. Dus ze zullen waarschijnlijk door elkaar staan. Hier zijn weer knolzelders. Ook mooi in stro, ook mooi gemulgd. Hier komt een rij goudsbloemen. En daarnaast de boerenkool. Al onder het net. Zo, dat ze goed beschermd zijn tegen het koolwitje. Ajuinen nog. Hier stonden ook knolzelders, maar de kippen zijn een keer ontsnapt. En of het hekje opengelaten, de kippen erin en die hebben alles omgeploegd eigenlijk. En hier staat nog wat boerenkool te pronken. Pijpajuintjes van vorig jaar eigenlijk bewust laten staan om in zaad te trekken. En je ziet het, wordt druk bezorgd door de bijen en hommels die er veelvuldig op vliegen. Echt leuk. Een wilden aan munt. De munt zaait zich natuurlijk heel gauw uit. Dat is echt een woekeraar. Dus we hebben eigenlijk gedacht om de munt maar het volledige bed te geven. Zodat ze volledig de gang kan gaan. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar bij al die waterdruppels. Er zijn allemaal
ja, spinnenwebben eigenlijk. Wacht even, hierheen is een betere. Van een trechterspin. Zie je dat holletje daar? Als je goed kijkt, kan je hem nog zien bewegen. En eigenlijk ben ik heel blij met die trechterspinnen. Soms zijn ze wel lastig, want bij het onkruid uithalen durven ze nog wel eens te bijten. En ja, je krijgt er niks van, maar je voelt het wel. Maar ze zijn wel heel goed, want met vorig jaar de plaag eigenlijk van de sprinkhanen, die hier weer terug zijn. Kijk, zie ze zitten in het klein. Oei. Duveltjes. Maar die worden wel allemaal heel goed opgegeten door... Kijk, een lieve eerstbeestje. Die sprinkhaantjes worden wel goed opgegeten door die spinnen. Nou, dit stukje laten we nog overgroeien door munt. Je ziet het, overal komt al wat munt door. En er groeit ook nog wat borage tussen. Komkommerkruid. Dus dat is wel mooi. Prachtig grote rozemarijn. Die nodig straks getopt moet worden. De toppen gaan we er straks afhalen om om stekjes van te maken om weer nieuwe uit te planten. Mooie vriend in de rozemarijn. Er zijn nog jonge rozemarijn van vorig jaar. Van 2 jaar terug die we gestekt hebben. En dit zijn nog stekjes van vorig jaar. Die zijn nog aan het groeien. Vitali. Oh, ook zo'n heerlijke plant. Kijk. Bijenhommels. Ze genieten ervan. Een prachtige citroentijm. Dat is echt een joekel geworden. Ik gebruik hem zelf niet zo heel graag. Ik gebruik liever een gewone tijm. Maar ook voor de bijen echt fantastisch. De peterselie. Daarnaast lavendel. De bieslook. Verschillende soorten trouwens. Kijk maar, en hier. Ik denk dat je het niet helemaal goed kan zien. Maar het is echt een breed bladerige. En dat is eigenlijk een Thaise. Maar er groeit ook wat onkruid tussen. En dit is ook een peterselie. Of een bieslook bedoel ik. Ik weet niet meer welke. Maar die heb ik flink laten bloeien voor het zaad. Koriander. En de marjolein. En tussen de marjolein groeit een verdwaalde pimpernel. Ook leuk. Hier nog zo'n prachtig kruidenbed. De dropkruid of de anijs. Een plekje wat over was voor de pluk andijvie. Die is nog flink aan het groeien. De citroenverbena en de lavendel. Rucola. De echte tijm. Jammer van die echte tijm vind ik altijd dat die in het midden altijd zo lelijk wordt. Zo open gaat staan. Die citroentijm heeft dat dus helemaal niet. Hier nog wat snijselder. Even kijken hier. Met de liefjesbeestje. Ook hier weer de slaapmutsjes die zich hebben uitgezaaid. En de citroenmelissen. En ook hier overal weer gemulgd om de bodem te beschermen tegen uitdrogen. Hier de bonen. De bonen hebben echt een klap gehad. Dat had ik eigenlijk al geplant een paar dagen voor de ijsheiligen. En ja, ik geloof de dag voor de ijsheiligen is het ineens enorm gaan vriezen. Dus de bonen staan er heel zielig bij. Weg. Maar ondertussen in de serre alweer nieuwe bonen. Dus die gaan we binnenkort uitzetten. De goudsbloem die zich heeft uitgezaaid. Daar nog strobloemen. De korenbloem, sorry. En daaronder allemaal andijvie.
Lekker. Een heel kaal vak. Er staan al wel broccoli. Ik moet hier nog mulgen. De plantjes zijn vandaag uitgeplant. Daarnaast staan ajuintjes die er pas sinds kort in zitten. En worteltjes gezaaid. Nog meer broccoli. En de rest is eigenlijk nog allemaal ingezaaid op wat bloemkool aan het eind. Hier moet ik dus nog mulgen. Ik heb net flink water gegeven. En dan ga ik zo de kruiwagen pakken. Stro halen, gebruikt stro van de konijnen en van de kippen. En daar mulg ik mee. Hier de venkels. En ook zie je, hier was ik al begonnen om te mulgen. Maar eigenlijk waren ze nog een beetje te klein. En ze raakte een beetje verplet onder de mulg. Dus ik heb wat gewacht. En nu ze al mooi groot zijn, ligt het eigenlijk klaar om verder te mulgen. Eerst goed de grond nat maken en dan de mulgen aanbrengen. Nou, hier is er nog weer wel van een beetje onkruid en de aardperen. Die schieten al mooi, mooi door. Leuk. Hier de ingang naar de compost. En prachtige bloemen met hij komt er zo uit, hoop ik. Ja, oepla. Toekje met de rabarber. Hoppatee. Een wilde roos daarachter die zich enorm heeft uitgegroeid. Maar prachtig. En straks zit hij helemaal vol met rozenbottels. Hier nog een hele mooie lupine. Het zijn er eigenlijk drie bij elkaar. Van elke kleur laat ik één tors met zaden staan. Zodat ik weer nieuw zaad heb om te kweken. En alle overige zaadlijsten die haal ik eruit. Zodat hij zo lang mogelijk blijft bloeien. Hiernaast een klein vijgboompje plant. Een engelworteltje, maar die is echt nog klein. Ligusterhaag, mooi in bloei. Zalig voor de bijen. En hier het insectenhotel in wording. Heel leuk. Dit was vorig jaar een wilde bloemen vak. Je ziet nog een aantal wilde bloemen er alweer in zitten. Het is nu avond, dus de slaapmutsjes zijn dicht. Ik dacht eerst dat daar allemaal mooie wilde bloemen zouden groeien hier. Maar het lijkt er toch op dat het een smalle wegenbree is. En dat dat echt overwoekerd is. Dus ik ga dit jaar kijken wat het gaat doen. En anders gaat de wegenbree daaruit. En dan zal ik het toch ieder jaar af moeten dekken en opnieuw moeten inzaaien. Ik had gehoopt dat het eigenlijk van vorig jaar allemaal vanzelf op zou komen. Maar dat is niet helemaal gelukt. Korenbloem. Hier staan nog wat zaailingen in de kweekkastjes. En die al wat groter zijn om te wachten om uit te gaan planten. Nou, hier zijn we een tweede stuk moestuin aan het aanleggen. Met de serre in aanbouw. Enkel het glas nog. En dan komen hiernaast nog een aantal moestuinbedden erbij. En de serre wordt gevuld. Daarachter komt ook nog een aantal moestuinbedden. En dan komt er een soort pergola helemaal naar achteren toe. Voor de kiwibessen. En dat is een realisatie die we aankomende zomer en najaar gaan realiseren. Dus dat is wel heel leuk. Nog een keer een rondingje. Rappen.
Hier stonden de erwten, maar die hebben het niet zo gedaan. Die groeien niet. Hier wel de pastinaken. De nieuwe palmkool. En wat snijbiet. Aardappeltorens, dat is echt een test. We gaan zien wat het gaat zijn. Ik heb een beetje te lang gewacht met aanaarden. Dus ze zijn niet zo heel hoog geworden eigenlijk. Maar ik ben wel benieuwd wat het gaat geven. Hier het bessenveldje. Aan het bessen. Ook weer het slaapmutsje. Met een nieuwe aangeplante stekelbesjes. Maar die zijn nog klein. Zo staan er nog een heleboel meer. Dat zijn de rode bessen. Maar die zijn eigenlijk al bijna helemaal leeggegeten door de dikke duiven. Dat is wel jammer. Nou ja. Cassisbes. Witte bes. Hier tussen het hoge gras staat enorm veel frambozen. Die overal tussen omhoog schieten. Zie je ze hangen. Dat is echt een wilde met... ongelooflijk veel van die frambozen. Koekoeksbloemen ertussen. En dit zijn de herfstframbozen. Dan hangen we er al volop in. Mooi met de boerenwormkruid ernaast. Zeker als die straks gaat bloeien. Hier nog tomaten, paprika's. Die staan te wachten tot de serre klaar is. De valeriaan, al helemaal mooi in bloei. Ook een hele insectenlokkende plant. Dit bed is nog vrij kaal. Naar de kamille gezaaid, maar er is niet echt veel van opgekomen. De rode zonnehoed. En een heleboel kleintjes hiernaast. Leuk. De dille. Gezaaid, maar het was wel zaad van 2 jaar terug. Dus dat doet het niet echt in de lavas. Ja, ook wel weer leuk. Kaasjeskruid. Eigenlijk een onkruid. Maar ik vind hem leuk, dus ik laat hem staan. Dus ik krijg straks allemaal van die mooie paarse bloemetjes. Hiernaast nog wat ezelsoor. En dat gaat straks allemaal bloeien. Hier staat ook nog van alles, inclusief een druif. De alsem, goed tegen de wormen.